I stay because of you, my boy. Vandaag vindt Ik Toon plaats in Den Dullard in Hulst. Een cultuurdag met diverse optredens, creatieve workshops en een braderie. Het evenement biedt lokale makers een podium en is vrij toegankelijk voor iedereen. I have laughed, I have cried, I've lost every game, taken all I can take, but I'll stay here just the same. Because you're all I have, my boy. You are my life, my pride, my joy. And if I stay because of you, my boy. Monique, jij bent van de organisatie van de Dullard en jij organiseert ook Ik Toon, begrijp ik. Het is weer een heel geregel om dit voor elkaar te krijgen. Ja, het zijn veel dingen, veel verschillende dingen. Dus ook veel mensen natuurlijk die daaraan deelnemen. Dus vooraf is er wel wat organisatie aan nodig, dat klopt, ja. De hoeveelste keer wordt dit georganiseerd? Ik dacht uit mijn hoofd de 3e keer in de Dullard. Maar daarvoor heette het WAK en dan was het in de binnenstad van Hulst te doen, ja. Wat zijn de hoogtepunten nou deze dag? Van optredens of mensen die iets willen laten zien? Ja, eigenlijk is alles natuurlijk leuk. Maar de workshops zijn natuurlijk wel heel leuk om mee te doen. En om te kijken of je dingen leuk vindt. Net als workshops tippen of andere dingetjes die je kunt maken hier. De optredens zijn heel speciaal. Mensen kunnen echt laten zien wat ze willen of wat ze doen eigenlijk. En de braderie buiten is natuurlijk ook heel leuk. En mensen die iets maken, die hebben de kans om te exposeren. Dus eigenlijk iedereen die heeft een mogelijkheid om te tonen. Dus ik toon wat hij kan. Ja. Hoeveel amateur kunstenaars of makers doen er dit jaar mee? Ik durf het eigenlijk niet te zeggen, maar het zullen er rond de 50 in totaal zijn. Met iedereen erbij, zeg maar. Ja. Ja, de workshops die zijn dan ook gratis? Alles is gratis, dus iedereen kan gratis deelnemen. Dat kost niks. Het enige wat geld kost zijn de kraampjes natuurlijk, waar mensen iets verkopen. Ja. En merk je dan ook dat dit evenement dat ook een soort verbinding geeft voor de mensen van de gemeente Hulst? Ja, zeker. De mensen die komen natuurlijk allemaal samen. Die leren elkaar ook kennen. Er komen misschien nieuwe contacten uit. Dat is wel heel leuk. Ja. Nou, dankjewel. Succes! We zitten even bij Frida aan tafel. En Frida, wat maak jij? Ik werk met papier. Dat is een beetje de rode draad, het papier. En ik ben nu bezig met het maken van bloemen in crêpepapier. Maar ik werk wel met het speciale crêpepapier, dat is het Italiaanse crêpepapier. Dus je hebt heel veel kleuren, ik heb er maar een paar bij. Maar het voordeel is, het is vrij stevig papier. En ik ga eens laten zien. Dat is anders wat je hier in de winkel kunt kopen. Standaard, inderdaad. Dit is echt wel een heel ander papier. Dus als ik dat nu even uittrek, dan ga je zien dat dat enorm ver kan uittrekken. Ja. En dat betekent dat je dat eigenlijk heel mooi in vorm kan zetten. Hè? Als je zin hebt, je kan ze komen maken bij creatieve vorming hier op de Dullard. Dat is altijd welkom. Nou, ik ga er aan denken. Dankjewel. Prima. Nee. Voordat we gaan beginnen met alle nummers, gaan we eerst een speciaal nummer spelen ter nagedachtenis aan alle slachtoffers van het ernstige verkeersongeluk wat zich heeft afgespeeld bij Vogelwaarde.
Fika, wij hebben jou al meer op markten gezien. Kun je eens uitleggen wat jij precies maakt, doet? Nou, ik haak eigenlijk sleutelhangers, knuffels, tassen, vesten, ja, noem het maar op. En ik kan het maken, zeg ik altijd. U vraagt, wij draaien is eigenlijk mijn motto een beetje. Ja? Dus ja, Het is jouw werk? Of, want, het is eigenlijk een uit de hand gelopen hobby. wat voor leeftijd ben je hier aan begonnen? Ik denk dat ik doe ik dit ongeveer 3 jaar. Ja. Dus dat was ik 21, nu ben ik 24. Dus Nou, ik zou zeggen, ga zo voort. Het ziet er heel kleurrijk uit, dat moet ik wel zeggen. dankjewel, leuk, dank je. Ik wou dat jij mijn liefje was. Veel cooler dan de jongens uit mijn klas. Jij lieve TikTok-Tobias. Stiekem onder mijn deken scroll ik al 7 weken. Ik TikTok dag en nacht, omdat ik op je wacht. Ingeborg, we staan hier achter jouw kraam. Jij hebt heel veel pennen, kleurrijke dingen. Ja, kun je er ook iets meer over vertellen? Ja, tuurlijk. Ons basisproduct waar wij mee werken zijn voornamelijk siliconen kralen. We hebben een assortiment voor baby's, kinderen en volwassenen. Dus voor alle leeftijden hebben we cadeautjes. En ja, wij maken hele leuke dingen inderdaad. Pennen, flessen stoppen, wijn stoppen, badgehouders, telefoonkoorden. Je kan het zo gek niet noemen, wij maken het. En ook alles kan gepersonaliseerd worden. Nou, dankjewel voor de uitleg. Het ziet er heel leuk uit. Dankjewel. Fijne dag nog. Christina, jij bent van creatieve vorming. En wat is er hier vandaag te doen? We zijn bezig met een workshop. Stralend, ik heb daar een mooi bord gemaakt. Stralen met oliepastel. Dus we gaan vanuit een bestaand plaatje bloemen. Kijken naar de randjes, welke kleuren daaruit komen. En dan met oliepastel naar de buitenkant. Je ziet ze hier lekker bezig. En dan krijg je eigenlijk een heel stralend beeld. En als het goed is, gaat het plaatje een beetje op in de kleuren die toegevoegd worden. Jij gaat een rondje doen. We gaan Goed even zo. kijken. Ja, Dankjewel. succes. Ook bedankt. Wat zijn we hier aan het doen? We zijn hier bladwijzers aan het aquarelleren. Oké. Maar dan moet je toch een beetje in je vingers hebben, zo fijn werk. Ja, maar dit zijn redelijk eenvoudige onderwerpen, bloemen en cartoondieren. Dus iedereen met een beetje basisuitleg kan hier wel iets leuks maken. Oké. En dat doen ze eerst overtrekken? Of? Nou, nee, ze tekenen het eerst in potlood en daarna moeten ze het met een fijnschrijver natekenen, overtrekken zeg maar. En daarna kunnen ze dan met aquarelverf inschilderen. Ja. Heeft je dan verder workshop of is dat ook... Nee, ik geef maandagavond de cursus aquarel en pastelkrijt bij de creatieve vorming. Ja, oké. Dat Ja. is allemaal via de creatieve vorming dat hier in gang gezet is. Ja. Ja, inderdaad. Nou, het ziet er leuk uit. Ja, dankjewel. Merci voor de uitleg. Dankjewel. We staan hier bij een middeleeuws muziekassemble. Kunt u uitleggen, wie bent u precies? Wel, wij zijn eigenlijk een ensemble. We hebben eigenlijk nog geen naam gevonden. Hè? Maar wij brengen eigenlijk de traditie van de vroegere 16e eeuwse muziek,
die eigenlijk onder het volk, zoals je in de Breugel zijn schilderijen ziet, brengen wij tot leven. Breugel zelf ook. Breugel die vertelt over zijn leven, over zijn reis naar Italië, over hoe de spanningen hier in de streek, in Hulst en omstreken waren met de Spanjaarden. En wij brengen dat tot leven. Het ziet er heel mooi uit in ieder geval en het klinkt ook heel mooi. Ja, het is even een reis in de tijd. We zijn een soort teletijdmachine, zo zou je het kunnen zeggen, ja. Vriendelijk bedankt en heel veel succes. Graag gedaan, dank u wel. Anja, drukke stippendag? Ja, het is druk. Het is, we dachten we hadden het wel worden, maar ja, het loopt lekker vol. Ja. Noemen ze jou nou ook Anja Stip? Soms. Is wel eens iemand die gevraagd heeft van, hey, is Stip ook echt je achternaam? Ja. Maar nee, dat is niet waar. Hoe is jouw passie zo ontstaan voor die stippen? Eigenlijk op zoek naar iets wat ik me eigenlijk mee bezig kon houden en waar ik niet te veel materiaal voor nodig had en toch iets moois mee kon creëren. En ja, zo ben ik erop gekomen. Ja, is het moeilijk om te leren? Nee. Als je goed je basis hebt, dan kan je het overal voor gebruiken. Wat is nou een beginnersfout? Te veel verf en te veel willen. Ik hoop aan ze veel leren. Ja. Hey, dames? Ja, en inspiratie moeten ze hebben. Hè? Oké. Dus dan, ja hoor. Succes. Dankjewel. Vind je het leuk om te doen? Ja? Ja. Wat vind je er leuk aan? Dat is gewoon lekker spuiten en ja, dat is gewoon leuk voor de gezelligheid. Ja, dat mag je thuis niet doen bij uw moeder, zeker? Nee, dat gaat niet worden, hè? Ja. En heb je dat al vaak gedaan? Of teken je graag? Ja, ik teken allebei. Ja? Ja. En wat maak je dan? Ja, heel veel leuke dingen en ja, iets voor mijn moeder en zo. Dat is heel lief. Ja. Dat is heel lief. En nou heb je blauwe kleur, dat valt wel op, hè? Ja. Ja, nou spuit nog maar wat. Ja. Dankjewel. Ja. Ik ga er even een paar wegsturen en dan moet je... Van indrukwekkende schilderijen tot het ritme van de drums. Hulst heeft vandaag laten zien dat er weer enorm veel creatief talent in de gemeente schuilt. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.